En dan zorgt hij voor ons. En dan zorgt hij voor ons. En dan worden we verwend. Dus jij. Als jij heel veel in het lichaam ging investeren. Je moet veranderen. Investeer in je geest. Jouw tijd, alles wat je hebt, investeer in je geest. Want dat zal ervoor gaan zorgen dat je ziel ook veranderd wordt. Er zijn dingen die je moeilijk vindt om te laten gaan. Je probeert het te laten, maar het gaat niet. Misschien is het een zonde. Het is een zonde die je niet zomaar kan loslaten. Je probeert het, maar je kan niks. Je hebt gebeden. Je hebt gevast. Maar elke keer ga je weer. Want dit is wat God tegen je zegt. Alleen accepteer. Open je hart. En zeg tegen God. Nu wil ik jou hebben. Ik wil dat je in mijn geest gaat zitten. En als je in mijn geest komt, leid mij. Door het woord van God dat je zult leiden. Soms het verbaast mij. Het lichaam. We hebben dokters die ons voor ons lichaam. Als een dokter je medicijn geeft. En hij geeft een recept om naar de apotheek te gaan. En hij zegt dat je de medicijn moet gaan halen. Op dat moment. Doe je wat de dokter zegt. Hij zegt 2 pillen op 's ochtends en andere 's middag. Dan doe je wat de dokter zegt. En dan neem jij de hele keer en dan drink je. En je zorgt ervoor dat je de hele keer. Maar het woord van God. En als God ons vraagt, lees het woord 's ochtends en 's avonds. En dan doen we niet. Hoe kan je gegeven worden als je niet volgens de recepten, volgens de bij. Onze lichaam wordt genezen door God. Maar je hart kan alleen maar genezen worden door God. God is de enige die jou. En hij stuurt het woord om jou te genezen. Lees het woord. Leer en eten. Je moet het opeten. Je moet het inhouden. Luister naar wat het woord zegt. Het zal ervoor zorgen dat je leven verandert. Het zal je emotie, je gedachten. En het zal je nieuw maken. En het zal ervoor zorgen dat het slecht met je weggaat. Het zal ervoor zorgen dat het anders is. En het zal je een nieuwe persoon maken. En dan zorg dat je een nieuwe persoon. Mensen je lichaam zien. Maar je bent want de Heilige Geest werkt in jou. God wil jou vrijmaken. God wil jou vrijmaken. Hij wil jou een nieuwe persoon maken. Hij wil je vergeven. Hij wil je kracht en wijsheid geven. Hij wil dat je in je roeping komt. En hij wil niet dat je in het lichaam werkt. Hij wil dat je in de geest gaat werken. Wat de Galaten zegt. Imana ntineguzuzura. Umuntu abiba ajya asarura. Ubibira mu mubiri we. Muri uwo mubiri azasaruramo kubora. Ariko ubibira mu mwuka azasaruramo ubugingo buhoraho. Laten we lezen, pas op. Je kunt God niet bedriegen. Uiteindelijk geeft hij je wat je verdient. Als je je laat leiden door slechte verlangens, blijft er niks van je over. Maar als je laat leiden door de Heilige Geest, krijg je de eeuwige leven. Laten we daarom steeds het goede blijven doen en volhouden tot de dag van Christus terugkomt. Zolang we daarom wachten, moet het dus goed zijn voor iedereen en zeker voor andere christenen. Hebben jullie goed gehoord? Mensen die begeleid worden door slechte verlangens.
slechte dingen. Zie je dat ook uiteindelijk ook terugkrijgen. Maar mensen die hun vluchten doen in de tijd, zullen ze eeuwig leven ontvangen. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Halleluja. Ik ben bijna klaar. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Laten we God prijzen. Ik weet niet wat je ziekte is. Ik weet niet welk deel van je lichaam nu ziek is. Is het lichaam? Is het je ziel? Of is het je geest? Ik heb niet zoveel tijd, ik zal doorgaan. Waar ben je ziek? Waar heb je moeite mee? Kom naar voren als je lichaam ziek is, als je ziel ziek is. Als één van de 3 delen van je lichaam ziek is. Als het niet goed gaat. Kom naar voren en je wordt genezen. Kom heel snel naar voren. Als je voelt dat een van je 3 delen van je lichaam niet goed gaat. Als er niemand anders is, gaan we bidden. Halleluja, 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 halleluja. Laten we allemaal gaan staan en kunnen we bidden voor onze broeder en zuster. Welk deel van je lichaam is ziek? Welk deel van je lichaam is ziek? God wil je genezen.